Op een ochtend was de dokter ver van huis. Niemand wist waar hij was. Op zijn deur hing een briefje waarop stond: echt weg. En als iemand toch klopte, kwam er geen antwoord. Hij liep langs het strand. Het woei niet en de zee glinsterde in het ochtendlicht. Plotseling hoorde hij een stem: dokter, dokter. Hij zuchtte en bleef staan. Het was de kwal die aan de rand van het water lag en langzaam heen en weer schommelde. Dag kwal, mompelde de dokter. De kwal keek hem met één oog aan en zei dat hij heel blij was dat hij de dokter eindelijk tegenkwam. Weet je, zei hij en hij leek even te snikken. Ik ben zo vaag, dokter, zo onduidelijk. Hoe moet ik het zeggen? Iedereen is duidelijk, behalve ik. De dokter zei niets. Werk, dacht hij. Hij ging aan het werk. De kwal hoefde verder niets te zeggen. Eerst maakte hij twee benen voor de kwal, toen twee vleugels, een tweede oog, een paar steeltjes voor op zijn voorhoofd, twee voelsprieten, twee grote kaken, een snavel, een paar reusachtige oren en, voor in de winter, een jas met een kraag die hij kon opslaan en een hoed die hij over zijn ogen kon trekken. Genoeg? Vroeg hij. De kwal kon bijna niet uit zijn woorden komen van geluk en fluisterde: alleen nog een hals. De dokter maakte de langste hals die hij ooit had gemaakt en zei: zo. Dankjewel, dankjewel, zei de kwal. En hij holde meteen op zijn twee benen het strand af, klapperde met zijn vleugels en zijn oren en zwaaide met zijn hals en de steeltjes bovenop zijn hoofd. Nu ben ik niet meer vaag, dacht hij. Hij kwam in het bos en ging gewoon lopen. Zachtjes, neuriënd en met kalme passen stapte hij tussen de bomen door. Na enige tijd kwam hij de neushoorn tegen. Dag neushoorn, zei hij. De neushoorn, die in gedachten verzonken was, keek op en zei: dag kwal. Ah, dacht de kwal. Hij schraapte even zijn keel en vroeg: mag ik iets vragen? Jazeker, zei de neushoorn. Ben ik duidelijk? Ja, heel duidelijk. Niet vaag? Nee, niet vaag. Integendeel, ik zou zeggen, wel omschreven. De neushoorn groette de kwal en zei dat hij de gedachten weer wilde hervatten waarin hij verzonken was voordat de kwal hem aansprak. De kwal knikte en dacht: wel omschreven. Ik ben dus wel omschreven. De hele dag liep hij door het bos en vroeg aan iedereen die hij tegenkwam of hij niet zeer wel omschreven was. Inderdaad, zei iedereen. Inderdaad, kwal, je bent zeer wel omschreven. Toen het schemerig werd, ontmoette hij de vlinder. De kwal, die nog nooit met iemand had gedanst, danste met de vlinder in het licht van de opkomende maan. U danst, hoe moet ik het zeggen, zei de vlinder. Wel omschreven, vroeg de kwal. Ja, zei de vlinder. Wel omschreven, inderdaad, en ook teder. En hij sloeg nog een vleugel om de hals van de kwal heen. Sterren verschenen aan de hemel en de kwal dacht dat welomschrevenheid misschien wel het mooiste en heerlijkste was wat er in de hele wereld bestond. Tegen de ochtend bracht de vlinder hem naar het strand. Dankjewel, vlinder, zei de kwal. Dag kwal, zei de vlinder. Dank jou wel. Aan de rand van het water viel de kwal in slaap en in zijn slaap raakten zijn benen, zijn vleugels, zijn voelsprieten, zijn steeltjes, zijn hals en alles wat de dokter nog meer voor hem had gemaakt los en dreven de zee in. Toen hij die middag wakker werd, was hij weer als altijd vaag en onduidelijk. Maar, dacht hij, ik ben duidelijk geweest, zeer duidelijk. Hij haalde diep adem, ik ben zelfs wel omschreven geweest. En met zijn ogen dicht liet hij zich wiegen op de uiteinden van de golven die tegen het strand opliepen en was gelukkig.